Nou, het is hier al een stuk rechter. Timo is al vast dwalen. Oh, dat had helemaal niet in de gaten dat hij helemaal bij Nijtocht werd, zeg maar, hè? Dat is wel bijzonder. De nieuwe studio, hè? Ja, zeker. Oh, jongens. Ik ga nou de regiekamer in. Daar ben ik heel stil, maar ik laat je een beetje zien hoe het daar uitziet. Maar er komt heel wat beestjes aan naar de redactie. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou jongens, het is heerlijk. Ik ga jullie de hele dag Ildau naar de peuter en daarna naar de BSO. Zaken naar school en gieten naar Ekvoort. Dus ik ga van de morgen heel wat dwanken op computer en thuis. Ik ga de hele waterskamer oproepen. Ik zit je me even zien laten. Wie echt in je grote chaos. Beide gaat er lekker uit, dus het zit er aan op zijn mama's even zien. Alles weer even skift en oprommen. Nou, bij het hakken helemaal uitwassen, dat silk aan, er weer opsmieten. Maar echt heerlijk om zo weer even alles op een rit te krijgen. En vanmiddag heb ik iets heel erg leuks. Want, nou ja, je weet, ik werk voor Omroep Friesland op de afdeling Chill. Superleuk. Maar ik zei, het lijkt me echt wel eens leuk om eens even ergens oors even te zien hoe te taggen hier bij de omroep. Dus ik zal van de media even meerennen bij de nieuwste redactie. Dus ik zal vanmiddag met Timo meerennen. Superleuk. Dus daar ga ik aan zijn hinnen. Maar ik ga ook nog even naar de winkel West om wat presentjes. Want het squallen hier is gast Aron. En ik vind het altijd wel leuk om even een presentje te halen voor de masters en de juffen. Even als bedankjes, zeg maar. En dan wil ik je hem toch even zien laten, want het zit er echt zo schat uit. Ik zet je hem even deel. Nou, voor zaken is meester hier dissen. Wie er helaas net in Fries, maar ik vond hem wel heel leuk. Een bordje en een pen. De zaak had ik een invaljuf, want dat is Tjinburg, hè? Het is net met in je meester of in je juf, maar dus ik moest wat meerdere hellen. Maar van zaken zien invaljuf hier dissen. Die hier ik echt voor Ildo haar juffen. Nou, er zijn twee, die ben er eigenlijk altijd. Maar ik ben echt nog wat stagejuffen. Ja, hier dissen voor hellen even een kleinigheidje, een mooi notitieblokje. Ja, dan had ik nog een juf het zaken een hele bijzondere baan mee had. Ja, een soort van juf, daar kan er nog even lekker zijn verhaal kwijt. En ja, ik moet zeggen, er zo wie is mij, dus ik ga nog een extra cadeautje helpen voor die juf. En dat zit op zo'n blokje. Vond ik echt zo leuk. Nou ja, dat. En omdat ik dit toch weer, en ik ren natuurlijk vanmiddag met Timo mee, dus die geeft me de hele middag chillen wat hij dan al je doet op de nieuwsredactie. Ik denk, dan neem ik even een bedankje van hem mee. En superleuk, ze had echt nog even personaliseerd. Zou ik het goed zeggen? Tierentank Timo. En dat ben dan onderzetters. Nou, die kinderen op het werkbroek af thuis. Maar ik denk even een iets kleinigheidje. Dus ja, dit is altijd zo leuk shoppen. Dus die neem ik vanmiddag mee. En die oren gaan mij naar de laatste squallerij van Zaken en Ildau. En dan is het aan alweer haast vakantie, jongens. Ja, ja. Nou ja, en zoals ik zei, Wissoen is net op vakantie, gewoon thuis. Maar Jelke die wil al redelijk oud en zei van, nou, ik wil toch wel even voort. Ik wil eens maar een weekje. Gaan we eens met de tent of ergens een chaletje huren. Wie het echt met Hielendal. Wie ben lessen, gaan we even bij een camper jongen. Wie wel mooi, maar toch krek net wat we zochten. En nou sneeuwen zullen we nog weer bij een camper zien. Maar die stiert Hielendal in Zeeland. Dus ja, we zijn de meidjes er een dag uit van. Brengen we Ildo bij opa en Beppe. En Zaken wil heel graag mee. Maar we zijn even mooi moas betierd voort. En dan zullen we zien wat dat is. En we hebben ook al gepraat met die man. Stel het is wat, dat we dat voort mij nemen kennen. Maar ja, oors maar we daar weer in de vlingen, zeg maar. Dus waar wit gaan we sneeuwen en camper. Ik neem je hem dan wel even mee. Ken je hem even bij mij zien dat het wat is? Maar het is echt een beetje zo'n retro camper. Hier is het 30 hard al. Dus maar wel wat pimp weer in daar. Maar ja, het bevoel is zo goed. Vorig jaar, toen we 3 hele weken in een camper naar Zweden winnen. Dus we zijn, ja, een camper past echt bij ons. Die ben ik was van de festivaltjes en de weekendjes voort. En dan kist dat ding gewoon pakken, gaan we het op eigen hiem. Wie mij altijd wordt die van Heid en Membroek, maar die hebben zelf. Ik was mij, mijn zusjes hebben was mij. En dat is natuurlijk heel logisch. Maar ja, nou is dan zelf heel vrij om te gaan en te staan, was het maar worst. Dus dat. Ja, nou, hoe de squallen van Zaken. Zaken is terug naar groep 6, dus echt supergoed. Goed rapport. Hier en daar is er wel eens wat, qua concentratie had het er wel eens wat aan. Maar ja, dat deed hem dus net blijkbaar in zijn squalwerk. Dus ja, ik herken dat wel van mezelf van vroeger. Ik wie echt net lang, dat ik me heel lang op één ding focussen kon. En ik denk dat daarin ben ik net al je gelijk binnen en dat is echt oké. Dus
ja, zolang het hij zijn werk goed doet en net oren van zijn werk afhelpt, dan denk ik van, ach, dat het enigste is, het concentratie. Ik denk dat er daar nog wat in leren kan. Ik weet dat ik er zelf ook heel wat in groei ben. Maar ja, ik herken dat wel van mezelf. Dat is dan wel geinig, dat die zelf weer waarom herkent in ben. Ja, ik werk altijd gauw all-light en doe alles graag zin en mij meidje. En ja, nou ja. In ieder geval, hij hier goede cijfers, alles weer goed. En hij gaat over naar groep 6. Ja jongen, lietse jonkjes worden gerust. En Ilde die gaat na de zomervakantie nog wel een paar maanden naar de peuters. Max is ze wel taalgroep in, maar ja, ze wordt in november pas 4. Dus die mat nog even. Maar ja, de peuterjuf zei ik al, zit er wel echt ontdaan. Dus ja, in november gaat hij dan naar groep 1. Dus lietse bandjes worden echt heel snel, heel rap gerust. Ik zet mijn spullen even klaarziekje. En dan ging ik aan op naar de omroep. En dan ren ik met Timo. En ik had alleen vragen of de vlagcamera mij nemen mocht. Vond er geen enkel probleem. Nou, ik denk net dat ik heel die pottenverkaal maar die camera op zijn noos ging. Maar ja, ik liet je wel even een paar shotjes zien. Voor hoe het er op een nice redactie er rond gaat. Ik weet het zelfs echt net. Dus wel eens even leuk om even de schermen te zien. Ik zou zeggen via net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Weer mij. Ik ben Niels Jout, Omroep Friesland. En deze keer dus net naar de afdeling Chill. Maar de nice redactie. Laten we eens even zien hoe dat gaat. Nou, het is hier al een stuk rest. Timo is al vast dwalen. Ik zal eerst een bak koffie pakken, jongens, want dat moet al. Hè? En dan beleef ik het van beetje wel. Nou jongens, dit is de nice redactie van Omroep Friesland. Hier komt al het nice binnen. Wordt het skift, wordt jongen van wat is relevant voor Omroep Friesland. En er zit dus een heel team op. Iedereen maar had een eigen functie. De ene voor televisie, de oren voor radio, de oren voor de socials. Dus het baat heel wat. En ik zal Timo even opzieken. En dan is even vragen hoe het Sandair nou van hem uitziet. Nou, dit is Timo zijn plakje. En wat leuk dat je het met die meiden naar mij. Ja. Is wel heel wat oors. Ja, zeker. Ja. Ja. Ik kan ze in het kwart uitlezen van wat houdt het nou in, Sandair hier op de redactie? Nou, we beginnen met al mijn vergadering. Dan besjuggen we wat er die dag in het nijs is. Maar we bepalen ook zelf wat het nijs is. Dus we hebben werkje met teams die haar eigen onderwerpen bedenken. Ja. De maas research doen. Als verslagjouwer giest op paard. Denkt de hele dag naar over die item. Ja. En dat is dus heel vanaf het begin. Want de eind best verantwoordelijk daarvoor. Ja. En dit is eigenlijk een beetje het eindstation van al die... Hier komt alles beeldkost, zeg maar. Ja, Ja. wat er in de voorraad gebeurt om beginnen. Ja. Maar ook wat we zelf een nice meidje. Ja. En ja, hier beschouwen we dan wat er al hier binnenkomt. Maar ook meidjes voor de tekst om het uiteindelijk op internet te brengen, op radio of op televisie. Ja. Ja, en daar had iedereen zijn eigen taak in. Ja. En dan maakt het nou een soort van draaiboek voor de televisie. Daar bestaan nou met eraan, hè? Ja, mijn collega Djoeke die zit even net op haar plak. Maar, Te jaren door je ja, dat. ja. En wij beschouwen echt wat een verslagjouwer makker heeft. Ja. We beginnen met een begintekst, een PR-tekst nemen we dat. Ja. En daarin moet in 2 zinnen moet eigenlijk het nijs wel een beetje duidelijk worden. En dat moet ook een beetje goed op je straf komen. Dus doe just even, kan je dit makkelijk vertellen, zeg maar? Ja, echt heel wichtig. En Ja. dan pas ik soms nog een beetje schaven om tekst. Of dat ik denk van, hé, samen iets zo duidelijk. Ja. En dan ben ik aan mij de taring van een live gesprek bijvoorbeeld met verslagjouwer. Ja. Nou ja, Joet zullen verslagjouwer mij Darsjan. Ja. Die zullen in oranje gekte in cafés staan. Dus die staan live echt in de studio, zeg maar. Dus dat is even... Ja, ik sta in de studio en hij staat in het café en ik praat naar hem taal. Ja, Dan ja. ben we natuurlijk wel een beetje voorbereiden. Ja. Dus ja. En dat het draaiboek daarna in Ilke zit, dan kiest de make-up in. Ja. En dan de studio in. Ja, de smink, Ja. de visagie nemen we dat, Ja. de kleren zit je weer uit Ja. en dan begint het daar in de studio. Ja, maar dan gaat dus eerst een hele dag. Ja, dat is overal, eigenlijk pas het dat eindstation, laatste zeg maar. stukje. Ja. Nou, leuk. Nou, dankjewel. Ja. Nou, jongens. Timo, hoe neemt het? In de grim? In de smink? Visagie. In de visagie. Bij Rita? Visagie is dan met een mooie woord, maar bij de omroep zeggen ze in de smink. In de smink. Maar het heet echt inderdaad visagie. Visagie. En dit was toch altijd Rita bij Timo? Dus du wist correct was het dwam was? Ja, ik ben eigenlijk een beetje
Nou, ik wil niet zeggen, niet in vaste dienst, maar wel de meeste sminkster die hier op het moment is. De Jess beetje bij het interieur. Nou ja, ik doe het al, ik werk hier bij de omroep. Doe ik al, nou, een jaar of 6, 27. Alderhaast, ja. Ja, dus wel een bekend gezicht hier in de fysici. Ja. Ja. En ik doe de kleding ook, dus ik heb wat Timo aan heeft, dat heb ik dan ook uitgezocht Ja. in de kledingwinkel. Leuk. Dus ja. En de vertrouwste hield al op, Timo, dat het weer kleer komt? Ja, zeker. Want ja, Rita hier door de kleding. Ja, Zit hieronder. heel We moeten er Chris. heel goed om denken natuurlijk dat die kleding mooi blijft, want ze moeten weer de winkel in. Ja, ja. Dus Waarom krijgt hij zo'n mooi capeje? daar Mooi heb cape die komt- gewaad er komt. Ding gewaad. Ja. Die gewaad. Ah, krijg Ja. wat. Nou, dan ga ik even kijken of de kleur bij hem past. Het maakt net een bot glimmer denk op camera. Nee, en dit is echt altijd even een restmomentje, want Nou, ik zeg best wel, dat is toch eigenlijk best de hele middag wel heel druk best met van alles. En dan hier is inderdaad even, dan kist even niks, zeg maar. nee. Ik moet gewoon achterover zitten en ja knikken en net voor knikken. Nee. Maar gewoon ja, even een restmomentje. Hier is het echt wat stiller. Dat is echt wel fijn. Soms dan ziet de televisie en dan kijk ik naar je collega Sjen, Ja, die dan het radioprogramma doggen. Maar nu is het even lekker begonnen en dan ja. kun je daarna weer opladen voor de uitzending. Ja, want om 4 uur dan was Ja. de plangas voor. Ja. Ja. Dus nu is het nog even in de VSC. En ja, vooral belangrijk dat er niks aanleidt Nee, in beeld. nee. Hè, dus daarom is dit make-up ek. Ja. Maar ik de kleren. Ja. Dus daar zucht Rita kritisch naar. Ja. Dus, maar ik net te vrolijk. Hè, stel nou dat er dat je nice vertellen mag dat dat heel ernstig is, heel slim. Ja. Dan pas je de kleren er ook een beetje op om. Net te vrolijk. Nee, maar gewoon wat neutraal. En Ja, eigenlijk moet het net al leiden van het verhaal wat je over vertelt, zeg maar. Nee, precies. Nee. Dus in de zomer heb ik een beetje luchtigere kleren. In de winter dan kan het wel wat meer truien en zo. En de tanks dus echt wel bij Nijrita was toch hellest. Ja. Ja, ja. Ja, een beetje van alles eigenlijk wat. Ja, en welke kleuren bij een persoon ik past. Ook dat, maar Ja. ook dat, net als wat Timo al vertelt, als je nou als er iemand is overleden, hè, of er is een moord gepleegd of Ja, whatever, ja. dan kan je niet in zo'n gezellig groen. Oké, dus ik kies echt wel, Je ja. gaat toch wel, probeert dan toch wel een beetje respectvol Ja, te kleden. Ja. zeg maar. oh, dat had helemaal niet in de gaten dat hij helemaal bij Nijtocht werd, zeg maar. Hè? Dat is ook bijzonder. Voor kwaliteit. Ja, Ja. televisiestudio Ian. De nieuwe studio, hè? Ja, zeker. Oh, jongens. Heel lang. Ja. September vorig jaar denk ik. Ja, Dus is toch op de kant. en dan stiers toe hier. Ja. Ah, cool. Dit is die gaspedaal. Ja. Daar kunnen we de snelheid van de auto maar bepalen. Oh, wat geinig. Door dat gaspedaal kan ik... Ja, dus echt dezelfde snelheid van die autocue. Ja. Ah, dat is wel handig, ja. Ja. Dus deze is die nou tekst. En dan kiest hij zelf ook shit, hier. Dan had je Ja. de tier erin. Ja. Ja. Ah, Ik kan daar de items kunnen we op bestien. Ja. En hiermee houden we contact met de regie. We hebben hier nog een bedieningspaneel voor de teksten. Dan kan ik zo naar een oortekst gaan. Het is wel makkelijk als we ergens binnen we zijn in het oefenen en we zijn bijvoorbeeld helemaal naar het begin van het programma. Dan kan ik zo hup naar het begin van het programma Ja. scrollen. Dus, Krijgt wat. Ja. Nou, deze die gaat straks uit de boezemwij. oh ja, dat is wel verstandig natuurlijk. Ja, ik zit wel op vliegtuigstand, maar hij gaat altijd even veilig bij Ja. Rita in de... Oh, dat is wel verstandig. Zeker aan ik even man. En Doki is hier aan ik zal aan ze naar de andere kant. Ja, Want daar checken ze alles en daar komt alles... eigenlijk het belangrijkste Dat is part de van de regie. uitsturing, want Ja. de regisseur die er op neerke en die bepaalt wanneer ik wat sesam had. Ja, ja, Dus dat is het belangrijkste. ja. Dat Oh, is cool. al. Ja. Maar net alleen nog regisseur, hè. Ik natuurlijk de loodstechnicus Ja. en de eindredacteur. Die Ja. zit ik in die regieruimte. Ja. Nou, heel veel succes en ik zeg het aan zo. Dankjewel. Oké, ontza. Joep. Op nieuwe Friese landbouwminister in het kabinet Femke Wiesma installeert. En verder in het nieuws hoe het politie waarschuwt voor nepagenten. Dit is Friesland Joert op die 2 juli. Goeie, waarnemers hebben het over de dreigste baan van Politiek Den Haag. Nee, het is definitief. De gemeente Noord-Friesland stemt in met het bergen van 2 oorlogsvliegtuigen die Delft binnen in de Tweede Wereldoorlog.
De komende weken verschijnt een Alles wordt nou nog even trosprutsen en even oefenen. En er nog vrouwen die zitten, denk nog verrooien kennen. Dus leuk. Dan ging ik aan naar de regie. Ja, dat zelf inderdaad. Ja, het is deze hele gemeente. Het stond in mijn bergje van 2 oorlogsvliegen. Nou, dat wie de oefening van Timo. Ik ga nou de regiekamer in. Daar ben ik heel stil, maar ik laat je een beetje hoe het daar uitziet. Maar er komt heel wat bijzonders aan na de redactie. Ik vind het wel heel leuk om even een keer mee te rennen. Ik ga de regiekamer in. En dit is Friesland Joeltop, die is die 2 juli. Ja, dat is stopje. Goeie. Waarnemers hadden het over de dreigste baan van Politiek Den Haag. Maar Femke Biesma en de Biesma. De BBB-bestuur doet holden. Het is van een mond. Morgen is al de eerste testcase. Een debat met een kritische Tweede Kamer over de stroomproblematiek. Het is definitief. De gemeente Wat is Friesland stemt in bij het bergen van 2 oorlogsvliegtuigen. Het Delfstad in de Tweede Wereldoorlog. Er komen er verschijnt een gat van 100 meter in de zeedik behalve om dat mogelijk te maken. We binnen beelden van Arno Zimmer, er is al een begin maken bij het werk. En een stukje weer. En 10 maal pakken we erop. Dit soort van vliegtuigen waren beroept voor bombardementen op Duitsland. Bijvoorbeeld wat een 43 een Wellington met bemanning tel. Verschillende partijen, waaronder de luchtmacht, het wetskip en de gemeente, zullen nog onder het werk om de vermiste vlinders rond te vinden. Van de plaats? Heel positief. Nooit verder. Het zal hoe dan ook wel in ieder geval nooit verder. Dit erop of de Rode Joel van Oranje, de wedstrijd in de laatste finale. Het is vanzelfsprekend. Ik wil in een soort cafés in de provincie volgen. Een soort mensen zorgen dat dus graag mij hoor. Collega Darsjan Boerma die is in het centrum van Jouwend en had een café opzocht. Darsjan, hoe is het hè? Ja. Nou, de sfeer is wel goed. Ik zag een soort mensen kunnen weer naar huis staan fietsen, want ja, de wedstrijd is natuurlijk bijna. Hier bij het café rint het aardig de trog. Hij maakt het Wordt dan niet steeds verhaal. drukker en eigenaar meneer Rusticus. Dat is gewoon niet kost het nou eens om zo'n schermen met het EK te chantelitten? Je investeert altijd, net investeren als ondernemer, dan kom je net en dan maak je een gokje weg. Nou, als we winnen, dan blozen we. Wat zeg je nou maar een minuut nou, ja? Want we dan, En als ze verliezen, dan zakt het natuurlijk in. Ja. En dan hebben we dat barbecue, dan hebben we het broodje. we zien het bij meidje, Darsjan Boerma van het centrum van Jouwendwijk. Dank u wel. Ja, dat is het. Ons A4, binnenijs via Wet en App. Dagelijks dan is je iets van het waar met Jitske Wiebinga. En morgen bij wij weer met het laatste Frieske Nijs. Graag tot dan en maak je er een mooie joen van. Ja. Dat stiert erop. En ik zal nog even wat ik hier natuurlijk vertellen. Dus ik even springen. En daarna is een gauw naar huis. Want ja, het voetbalje komt er zo voor. Dus ik kan correct helje. Dus leuk. Ik vond het super dat ik maar die meerennen mocht. Ja. En het is maar een klein geitje, maar alsjeblieft. Nou, dat hier toch net hoeren? Nee, maar ja. Ik denk, nou ja, hield dit ik bij die op een nekken, dan ja. Oh, wat leuk. Van de koffie net eenmaal. Nee, nou, dat is het. Is geen plak als thuis. En neem de tijd en geniet je. Nou, wat Ja. leuk. En heel erg. Een maatje. Nou, mij stik thuis dwaan. Ja? Ik ben een soort filtjes, koffie op de Oh, wat leuk. biertjes opzetten. Wat leuk. Ja. Super. Nou ja, Dankjewel. tierentank. Ja. En nou, maar gauw naar huis naar het voetbal in, denk Ja, ik. we hè? gaan een voetbalsje. Voetbalscene, ja. Maar eerst sminken. Eerst sminken hoor. Ja. Riet er mij nog even. Marita in de stoel. Ontsminken. Ja. Ja. Nou jongens, ik zal gauw op huis hoor. Wat super leuk om eens even op een oren afdeling mee te zien op de nice redactie bij Omroep Friesland. En ja, ik ga een heel mooi inzicht krijgen van wat er al je bad. En dat is best wel een soort. Er gebeurt een prutten, binnen prutten meestal bij betrokken. En ja, als er in je linkje net goed gaat, dan is het alles in de hobbel. Dus nee, ze ben goed op elkaar spelen. Dus dat is wel leuk om een keer te zien. Ik zit naar huis. Ik zou zeggen, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtoon omheen en via het net de chillen te downloaden van die tablet als telefoon. Want na het chitvlog, hey hoi!